Dan hadden we een interview met Roeme Sobotje. En dat gaat over een mooie actie die Extra is begonnen samen met Martijn Trading. Om te zorgen dat kinderen die het kunnen gebruiken goed met het nieuwe schooljaar beginnen. Er zijn meer dan 100 schooltassen beschikbaar gesteld door Martijn Trading. En met een bijzondere inhoud ook daarvan. En Roeme Sobotje legt uit wat het precies inhoudt. Welkom in de studio, Roeme Sobotje. Je bent brandmanager non-food bij Martijn Trading. Klopt. En we zijn hier, dat zien we op de achtergrond, in het kader van Back to School. De kinderen gaan weer terug naar school. Ja. En jullie geven daar een mooie bijdrage aan. Er zijn mooie rugzakken met inhoud. Wat kun je erover vertellen? Ja, wij vinden het elk jaar hartstikke leuk om de kinderen te ondersteunen bij Martijn Trading. En dit jaar hebben we 2 pakketjes. We hebben een rugtas van Halle Borange. Ja, En we hebben in oranje. In een oranje. En we hebben een tasje van Colgate. Dus daar zitten leuke dingen voor de kids. En ik zag dat er ook van Halle Borange ook interessante, hoe zeg je dat? Supplementen in zitten. Ja. Er is een nieuwe lijn van Halle Borange, Younger Minds, voor kinderen tussen 6 en 16 jaar. En we hebben 3 varianten, dus elk kind krijgt een flesje, dus dat is hartstikke leuk. Goed zo. Je hebt de Mind and Mood, helpt ze een beetje balanceren gedurende de dag. Je hebt Nighttime, voor de kinderen die hulp nodig hebben bij het slapen. Ja. En je hebt de Focus, dus dat helpt met het focussen, studeren en dat soort dingen. Dat kunnen de ouderen volgens mij ook nog wel gebruiken. Tuurlijk. Het is heel goed dat het voor de kinderen is. Ja. En het gaat om grote aantallen, hè? Ja, zeker. We hebben 100 tassen van Halle Borange en we hebben 25 van Colgate. Goed zeg. Ja, en in het tasje van Colgate zit natuurlijk tandpasta, Ja. spullen voor oral care, personal care en een leuk boekje. Goed zeg. Ja. Op die manier kunnen de kinderen een goede start maken. Het is belangrijk dat ze een goede start maken met het nieuwe schooljaar. Ze kijken hoe kleiner de kinderen, hoe meer ze eruit kijken om te beginnen. Zeker. Ja, wij geloven dat de kids alle tools en support moeten krijgen die ze nodig hebben. En wij helpen graag met onze bijdrage. Ja, en Extra helpt ook mee om te zorgen dat het bij de kinderen terechtkomt die daadwerkelijk het goed kunnen gebruiken. Ja. Hele mooie actie. Ik wil jullie hartelijk danken, ook namens de kinderen. En we gaan hopen dat ze dan ook een goed schooljaar tegemoet gaan. Yes. Nou, veel dank aan jullie. Het is een hartstikke mooi initiatief en ik kijk uit naar de volgende. Goed.